jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar leuke filmpjes voor je. Want... ja. Het is nou... Tomketiet. Ja. Omdat ik in het ziekenhuis geweest ben, maak het Romke een cadeautje voor me. Als verrassing. Maar het is wel wat een vreemd cadeautje. Hé Romke? Tomke mandje altijd bleer. Tomke meiding krullend heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Een nieuwer cadeautje. Cornelia zit op een stoel. Ze hing het mooie kleurde slingers op. Jana Joe helpt haar. Worst mijn tekening ek ophing je, Cornelia? Ja. Cornelia plakt de tekening van Jana Joe met plakboon onderdoor. Is het al salet? We moeten gauw naar het ziekenhuis daar, Janne. Lees die cadeautje maar op tafel. Tomke zit al te wachten. Oké. Was ik maar, Romke? Nee, ik pas vol op het huis en op een mooie slingers. Oké, onthazen. Even later rieden Cornelia en Jana Joe voort. Tomke had een nacht uit van Hoeswest in het ziekenhuis. Hij hie een zere kiel. De dokter in het ziekenhuis had de kiel weer beter maken. Sa, die ben voort. Romke shot naar Jana Joe haar pakje op de tafel. Ik ga geen cadeautje voor Tomke. Nou, dat vind ik net zo aardig. Wacht je. Ik heb een geweldig plan. Romke draaft naar de keuken. Ik weet al wat. Ik zie je wat lekkers in de keuken en dan maak ik daar een cadeautje van. Romke docht de koelkast diepen. In de koelkast leidt een groene wast. Een worst. Dat is een geweldig cadeautje. Die pak ik in. Maar zou Tomke mijn cadeautje wel lekker vinden? Wacht je. Ik probeer eerst even. Romke neemt een hap van de wast. Dat smaakt het. Hij neemt nog een hap. En nog een. En nog een. En dan... De worst is op. Ik heb Tomke zijn cadeautje opeten. Hoe maakt dat nou? Rusjen, wat zit er nog meer in die koelkast? Augurken? Molken? Nee. Wat dan? Cheese! Ja, dat vindt Tomke lekker. Romke leidt het stukje cheese op het pakpapier. De cheese ziet er echt lekker uit. Zul je een hapje nemen? Ik neem een lietstikje. Hap. Nog een lietstikje. Happer de hap tot Romke. Dat wie een gruthap. En voort is het stuk cheese. Nu heb ik nog een cadeautje voor Tomke. Wat moet ik doen? Ik heb de auto van Cornelia al. Zal ik mijn bonken inpakken? Nee, die wil ik net kwijt. Maar wat dan? Wat heb ik nog meer? Hoenenbrokjes. Ik maak een cadeautje van mijn brokjes. Die hoef ik net meer. Ik ga zo'n dikke buik van die worst en die cheese. Romke pakt een stuk papier en kiepert zijn bakje met hoenenbrokjes om. Zo, gauw inpakken. Een plakbord erop. Een strikje erom en kleren is het cadeautje. Cornelia, Janne Joe en Tomke komen de kamer in. Hoi. Nou, eerst maar even op de bank bekomen, Tomke. Du bist nog lang net beter. Haast niet mooie tekening als jongen, Tomke? Er staan letters op. Wat staat er alweer, Cornelia? Is dit? Welkom thuis, Tomke. Ja, ik vind die tekening heel mooi, Janne Joe. En de slingers ek. Waar je het feest? Want toen bist waarom uit het ziekenhuis.
En ik ga ek een cadeautje voor die. Jan en Joe jouwt Tomke een pakje. Tomke maakt het pakje gauw iepen. Oh, een prentenboek. Dank u wel, Jan en Joe. Ik eik een cadeautje van jou, Tomke. Een heel mooi cadeautje. Maar hoe komst nou aan een cadeautje, Romke? Bist u naar de winkel west? Nee, hè? Maar ik heb echt een cadeautje. Voor jou, Tomke. Oh, dank u wel, Romke. Ik ben zo nieuwsgierig. Wat zou erin zitten? Een auto? Of een koeser? Misschien wel een puzzel. Gauw scoort Tomke het pakje iepen. Een peer hoenenbrokjes roegelen oer de vlier. Hoenenbrokjes? Brokjes? Nou, hoe vies mijn cadeautje, Tomke? Lekker net. Maar wat moet ik mijn hoenenbrokjes, Romke? Hè? Dit is geen echt feestcadeautje. Tomke is toch geen hoentje? Eet die brokjes zelfs maar op. Nou, ik hoor die brokjes net meer. Oeh, ik ben een beetje misselijk van de worst en het cheese. Worst en cheese? Hast du in een koelkast zitten, Romke? Cornelia dot de koelkast iepen. Ze shot het al. Oh, de worst en de cheese binnenvoort. Ik wil echt een cadeautje van Tomke. Krijg als Jan en Joe. Mijn buik doet zo zeer. Ik hoek geen cadeautje van die Romke. Ik ben zo blij dat ik die weer show. Een slikje van die is ommers het mooiste cadeautje dat er is. Tomke kroept Romke even aan. Romke jouwt hem een slikje. Dan kroept er gauw in zijn koer. Eerme Romke. Nou bist toch ik al een beetje ziek. Nou, eerst maar net met eten, ja. En dan nemen wij nou een lekker stukje ijstaart. Dat is goed voor de zere kiel van Tomke. Ja, joepie! En Romke zijn stukje bewaren we dan in de vriezer. Staat. Oh ja, hier staat joepie. Nou is het Echt feest. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. Harkje. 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 Harkje, dorst al mij in eren. Roeken, dorst al mij wat oors. Zil ik in die eren sturen, of dorst mij in die noos. Ja. Pier en Marieke zullen voetballen in de tuin van de galerie. Omdat er geen goal zit, maakten ze de celzingen van een groot beeld wat men maken had. Oh, Romke. Pier en Mariekes jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Beeldhouden. Pier had zijn jaske juist eruit speeld onder de kraan en onaline hongen. Joet kinderen het alweer omloeken. Het is weer droeg. Zie men hoe het smarige dingel in jiske vet gooien. Maar Pier wil het net kwijt. Dit is om een zijn speciale jaske.
Maar daar weet zijn mem niet van. Hij had het van vrouw Hek kregen. En het jouwt hem wonderbaarlijke krachten. Maar het jaske on kan er alles 2 keer zo goed. Hoi Marieke. Ha, gaat het jas alweer aan. En, werkt het nog wel? Nou het in de sleetlijn had? Ik hoop je het. Misschien helpt het ook wel mijn voetballen. Zullen we even? Nee, dat is net eerlijk. Dat is zonder jas kijk wel. Gewoon even proberen je. Ja, maar dan niet er van mij niet doen. Dan wist het altijd. Maar we toch geen wedstrijdje. Alleen nog een keer op doel zitten. Meestal ook een keer. Oké. Bij u zit het toen? Marieke, haar mem, had een galerie met een grote beeldentuin. Tussen de beelden is ruimte genoeg. Daar voetballipieren Marieke wel vaker. Ja, die peel is een goalpeel. Ja, dat is geen peel, jongen. Dat is een beeld. Een beeld? Nu verding. Ik zocht alleen maar een peel. Verkeer je mem die hek? Ja, wat er een klant voor is. En wat is dan de andere goalpeel? Nou, dat beeld daar. Die bleerde man met die vreemde kop. Die zit vier voet. Hij is een brede goal. Kan zonder jas kijk maar raak zitten. Nou, dan zet ik hem wel dichterbij. Ah, jongen. Je kunt zo net tillen. Als ik een sfeer. Wacht je maar. Hier. Mijn jas gewoon. King alles. Voorzichtig, hè? Oh, let er net vallen. Oh, Pier, als zus manager. Ja. Zo. Te plak. Oh, nou hebben we een mooie goal. Krijg breed genoeg. Look het jasje maar aan. Ik ga wel in de goal staan. Wat maakt dan? Gewoon tinken. Zo. Ik wil een goalmeisje. En dan zo hut mogelijk zitten. Klaar? Ja. Ik wil een koolmeisje. Ik wil een koolmeisje. Ik wil een koolmeisje. Wow, die is net hard, hè? Maar shit met de bal uit. Safira ik nog nooit skopt. Tjee. Ik kan er niet eens zien, zo hut gonger. Machtig. Nou ik. Tje, het jaske. Ik kan net in de goal zien, hè? Oh, dat mocht ik net. Kis hem dan net houden. Let op. Daar komt er. 1, 2. Hè? Oh nee! Oh, Pier! Maar Schimmels 10 haast. Dat beeld van die man. Als de kop eruit komt. Sorry. Ja, hij gong wat brik. Ik wil in de hoek zitten, maar nou... Hoe moet het nou? Waar is die kop? Ja, daar heb je de hagen. Daar haast de montas kopt. Zullen wij hem er weer op plakken kunnen? Nee, toch net zo heel wie is. Natuurlijk kan dat net. Wie moet het dus met hem vertellen? Wat sisse leuk wezen. Daar komt ze correct aan. Sjö maar. Mijn man. Oh nee. Ik nog mijn klant. Nou, toen zei ze maar. Toen had ze die. Net mijn zin. Mem. Wij Pier maat mem wat vertellen. Ja. Nou, Sjö, wij gaan... Ja, nee, stil even, jongens. Ik ben nou met deze meneer in peteer, hè? Maar mem... Nee, Marieke. Ja, meneer Van der Meer. Dit binnen alle beelden van diezelfde Italiaan. Zo. Hij is tieg populair. Ik had er al 3 van verkocht. Nou, ik vind net al lekker mooi. Het is mij gauw echt te gewoon, zo. Ik zie je eens wat oors. Oh. Sjö, die daar. Dat vind ik nou bijzonder. Zo'n beeld zonder kop. Sjö, dat is hem correct. Hé? Maar hoe kan dat nou? Ja, sjö, smaken verschillen, mevrouw. Want dat is nou correct het beeld wat ik zie je. Zo, als dat beeld een kop had hier, dan wie het gewoon een beeld van een man wist. Een soort van staanbeeld. Dan wil ik weten wat het weer. En nou is het volle spander. Nou kan het elke niet wezen. Jo, of ik. Nou ja, jo, net vanzelfs. En zo mooi. Als het bij de hals ophaalt, als wie de kop erop rutsen. Dat is een knap werk van die beeldhouwer.
Ja, vanzelfs, maar... Ja, ik weet net dat er het was bedoeld had. Ja, maar dat kan mij niet schelen. Ik vind het mooi, zo. Ik hoef net vieren te zieken. Deze zet ik op mijn kantoor. Je moet er maar sissen wat het kost. Ik sis niet meer. Hij keepert het. Ja, zat je vol, meneer Van der Meer. Vanzelfs, ik zal het regelen. Rinde je nog even mooi naar de galerie? Ja, fijn. Ik ben er tegen geweest mee. En wat hebben we een peer aardige ben. Zo gezellig. Ja, bijzondere ben. Dat zeker. En ze helpen me ook om raak. Lekker als Joet. Hé, jongens? Ja. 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 Kom je me aas even om een bakje thee? En een gebakje? Want dat gaan we wel verzinnen. Oh, waar wit. Hoi. Ja. Siak. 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 Joker. 1, 2, 3. Een zuske is ziek. Jasje kent ze nog net. Ik ga al mijn knuffels bij haar op bedje zet. Ja. Uw zuske is ziek, ze lijdt in haar bedje. Uw zuske is ziek, wat je kiezen nou net. Uw zuske is ziek, ik ga al mijn knuffels. Uw zuske is ziek, op haar bedje del zet. Binnenholle, binnenbuik, was je snuit te zwitten. Binnenholle, binnenbuik, was je snuit te zwitten. Mem zei, was daarvan een week mooi geworden litten. Uw zuske is ziek, ze lijdt in haar bedje. Uw zuske is ziek, wat je kiezen nou net. Uw zuske is ziek, ik ga al mijn knuffels. Uw zuske is ziek, op haar bedje del zet. Binnenholle, binnenbuik, was je snuit te zwitten. Binnenholle, binnenbuik, was je snuit te zwitten. Mem zei, was daarvan een week mooi geworden litten. Mem zei, was daarvan een week mooi geworden litten. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.